Stone 6. Talking about yourself. Over jezelf vertellen. I am a down-to-earth person and I am a real team player. Ik ben een nuchter persoon en ik ben een echte teamspeler. I am a social person and I enjoy working with other people. Ik ben een sociaal persoon en ik vind het fijn om samen met andere mensen te werken. People say I'm a hard-working person and also a reliable one. Mensen zeggen dat ik een hardwerkend iemand ben en ook betrouwbaar. I would say I'm a very practical and hands-on person. Ik zou zeggen dat ik een erg handig en praktisch persoon ben. I have some basic computer skills and I'm always eager to take on new challenges. Ik heb wat eenvoudige computervaardigheden en ik ben altijd bereid om nieuwe uitdagingen aan te gaan. I have relevant marketing skills and I'm taking courses to develop them further. Ik heb relevante marketingvaardigheden en ik doe cursussen om ze verder te ontwikkelen.